What's up guys? Welkom bij een nieuwe live. Mijn naam is JoopvdClips, aka macaroni with cheese. And you see we still doing it. And with further ado, let's keep it motherfucking banging. Even alles uitzetten. Gelijk met de deur in huis vallen. Bitcoin heeft een prijs van 39.000. Even kijken, 320. Even kijken. Ja, Bitcoin heeft op dit moment een prijs van 39.263. En ja, we hebben een optrend gehad naar boven, maar je ziet dat de resistance nog steeds hier is waar die hem eerder heeft aangetikt. Het is dus, heeft hem hier aangetikt, volgens naar beneden, weer hier aangetikt, naar beneden en hier weer. En volgens ziet je dat dus een patroon wordt gevolgd. Je ziet wel dat hij dus higher highs maakt en higher lows. Dus ja, je ziet wel dat we dus iets omhoog gaan. Dus er is wel een trend die we omhoog gaan. De trend naar beneden zijn we doorbroken. En het lijkt er nu op dat we dus nu een andere pattern gaan volgen. Dat is deze pattern. Dus dat lijkt het steeds meer op te gaan lijken. Laten we even wachten hoe dat dus uit gaat pakken. Maar goed, with that being said gaan we verder kijken op iets wat ik veel interessanter vind. Op dit moment zijn we bezig met de beurzen. Short squeezes spelen op dit moment plaats. Even een bakje koffie. Voordat ik verder ga wil ik even aangeven dat niets wat ik zeg tijdens deze video financieel advies is. Dus alles wat ik doe is gewoon puur fun. Het is niet de bedoeling dat je dus mij volgt met de handelingen die ik doe. Je bent uiteindelijk zelf verantwoordelijk voor de stappen die je neemt. Zowel je winsten, maar ook je falen. Je bent zelf verantwoordelijk voor de winsten die je maakt, maar ook voor de verliezen. Ondertussen laat ik heel stoer mijn Bitcoin kussen zien die ik onlangs heb gekocht online. Daar ben ik super blij om. We hebben er nog meer. Dogecoin heb ik een beetje neergezet voor decor. Dus they be doing their thing, you know. So with that being said, ja, AMC, de stok die nu bezig is, is in een dalingsproces. We hebben in 2 juni hebben we een all-time high gehad van 72. Ja, er zitten nu partijen op dit moment, grote partijen, grote hedges willen deze dus gaan shorten en goedkoop hun shortposities dus terugkopen, zodat ze hun leningen kunnen closen. En dat zijn ze dus nu aan het doen. Vandaag is dus een speciale dag. Waarom? Ze gaan vandaag op woensdag gaan ze dus een hele druk proberen op te oefenen om die prijs naar beneden te krijgen. En ja, ik heb me laten vertellen dat ze dus aan het mikken zijn om vooral rond de 40.000 range te mikken, zodat ze goedkoop terug kunnen kopen. En wij willen dat natuurlijk niet. De Wall Street Betters. Wij zijn aan het strijden, weet je. Afgelopen week zijn we ook viraal gegaan, trending. En mensen die hiervan op de hoogte zijn, die weten dus wat er speelt op dit moment. En it's a good time to make money. Dus with that being said, de volgende stok waar ik het ook over wil hebben is GameStop. Die is ook, ik zet hem even op de 4 uur chart. GameStop heeft ook een piek gehad. Als het gaat om januari hier zo. Even kijken, zeg ik het goed. Ja, in januari hebben ze ook een short squeeze gehad. En voor een short squeeze zijn er eerst gamma squeeze. Dat heeft hier plaatsgevonden, short squeeze. In januari heeft een all-time high gehad van $479. Nou, we zijn nu inmiddels in juni, 16 juni. En dus, het is nog niet gecoverd. Dus het is dus nog steeds niet gecoverd. 6 maanden lang. En het is nog steeds niet gecoverd. Waardoor er nog steeds kans is om een meerdere soort squeezes plaats te vinden. En daar zijn we dus nu aan het mikken. Om
Dus ook onze money daarmee te maken. Wat mooi is om te zien is dat er heel veel mensen samen bijeenkomen. En dat doen ze op verschillende platforms. Zoals Reddit. En dan ik probeer te doen is dan goedkoop in te stappen. Je ziet al dat ik dus instapmomenten heb gehad rond de 2,61, 2,27. En waar ik op nu zit te mikken is om te kijken als we dus richting deze prijs kunnen gaan. Oh. Even kijken. Richting deze prijs kunnen gaan. $180. Dat zou mooie instapmomenten zijn. Want je ziet dat hij nu een daling maakt om bij te komen naar deze run. Deze run heeft hij dus een groter percentage gemaakt van, even kijken. Pak een beet 150%. In een periode van, even kijken, 30 dagen. 30 dagen en 4 uur om precies te zijn. Even kijken. Ja, 29 dagen om precies te zijn. Dus als je hier hebt gekocht en hier hebt verkocht, heb je een mooie run gemaakt. Dus dat zijn we dus nu aan het doorgeven. Door middel van deze video's. Nou, with that being said, gaan we even kijken wat de AMC doet. Zet hem even op de 1 hour. Nou, je ziet dat ze hem druk aan het zetten om hem naar beneden te halen. Dat is wat er dus speelt op dit moment. Er wordt super veel gevochten om die prijs naar beneden te halen. En de bedoeling is dat de Wills dus vandaag de prijs onder de $40 proberen te krijgen. Om natuurlijk goedkoop in positie terug te kopen. Ondertussen kunnen we nog ook eventjes naar Discord gaan. Ik heb een Discord groep waar ik dus verschillende boodschappen deel. En verschillende messages deel ik dus met jullie. En ik hou jullie op de hoogte van de shortsqueezes die plaatsvinden. Ik hou jullie op de hoogte wat de status is. Mijn Discord groep is Joop van de Clips community. Joop crypto community. En hierin hebben we pak een beet 74 leden tot nu toe. En de laatste nieuws die ik voornamelijk heb gedeeld de beurs is de shortsqueezes. En ik heb trouwens een mooi artikel die ik met jullie kan delen. Een van de nieuwsjes die ik met jullie wil delen is natuurlijk dat de Federal Reserve heeft geld uitstaan aan banken en hedges. Om natuurlijk te investeren in deze, om in shorts zeg maar terug te kopen. En nu wil de Federal Reserve natuurlijk hun geld terug. Dus ik kan een stukje met jullie delen. The Feds are cutting off what could be the last lifeline institution have for borrowing money. They're hunting down a whopping $720 billion for reverse repo. Now, what is reverse repo? A reverse repo is where Feds loan out money to institutions such as a hedge fund due to the cash flow issues. The reason an institution would borrow money from the Feds is because they don't have other cash reserves. When hedge funds borrow money from the Fed, it usually means it's last resort type of situation. Dus de Federal Reserve heeft dus geld uitstaan als het gaat bij de hedges. En dit was eigenlijk hun laatste poging om voor cashflow te zorgen. En toen hebben ze geld geleend bij de Federal Reserve. Nou, de Federal Reserve wil dus de 720 miljard willen ze dus terug. En op deze manier proberen de hedges ervoor te zorgen dat ze dus hun positie terug kunnen spelen. Why is this significant to AMC and the ape community? The Feds need their money back like now. This could explain all the sell-off in the market. It seems like institutions have liquidated a lot of their position in both the stock and crypto market in order to pay back the Feds now. If hedge funds and institutions don't have enough capital left in their margin accounts, then they're going to be in some real deep water. This could finally be the end of it, my friends. Shortsellers' nightmares have truly become a reality. Ja, zij willen de centjes willen ze terug. Hier, de reserve 720 miljard willen ze terug. Geld dat ze uit hebben staan bij die hedge funds.
Dit zou ervoor kunnen zorgen dat we dus wel degelijk in een short squeeze terecht gaan komen. En we're gonna get this money. Dus super interessant. Will hedge funds be able to pay back the feds? Hedge funds borrow money from reserve repos, betting that they're going to make money from it before they pay back the feds. Unfortunately for them, this might not be the case this time. Zie je het? Ik ga het me even highlighten. Unfortunately, this not might be the case. Dus normaal lenen ze dus geld van de Federal Reserve en dan betalen ze die terug met geld wat ze hebben gemaakt uit die shorts. Maar op dit moment lijkt ze dus geld te verliezen. Any institution that has been shorting AMC, GameStop or other meme stock will be paying back the feds at a loss. But it gets worse for shortsellers. Not only are they paying the feds interest, but they have also paid a short borrow fee. Ja, wat we dus hebben gezien is dat de short borrow fee is dus gaan stijgen. Short borrow fee is de interest dat tegenover staat over de geleende stocks die ik dus uit heb staan. We hebben gezien dat deze percentage ook is gaan stijgen. En die kan ik er wel even bij pakken. We hebben gezien dat deze dus percentage ook is uit gaan stijgen. En misschien een leuk weetje om even erbij te pakken. Oké. Nou, gisteren was hij dus meer, maar op dit moment is hij dus plus 0,33%. Return chat 14.000. Borrowed 2,85. Je ziet dat ze dus wel degelijk hun positie proberen terug te kopen. En ja, het is belangrijk voor hun om hierop in te spelen. Want naarmate de dag strijkt, gaat het steeds meer kosten voor hun. En days to cover 0,5. On loan 87 miljoen. Float on loan 17%. En 17% is dus geleend. Dus ja, het wordt steeds serieuzer voor deze mannen om hun positie terug te kopen. Dus ja, getting serious. Dus we kunnen ook kijken wat op de andere Discord groep van Franks gezegd wordt. Even kijken. All the money they stole from my great grandfathers. Je ziet dat de sentiment echt een onsentiment is. En got 5 on a dip. Price is bouncing like a trampoline. Ja man, het is echt gaande op dit moment. Dus super leuk om dit mee te maken. Het is echt een revolutie op dit moment. Dus dan gaan we deze eventjes minimaliseren. Deze doen we omhoog. Deze kunnen we verder gaan lezen. Oké, not only are they paying the feds, klopt. Hedge funds are having a terrible 2021 to say the very least. I said this many months back and I said it again. They lost. They should have closed their position when AMC stock price fell back to 8 to 14 dagen. Ja, hun hadden hun positie dus terug kunnen kopen rond de prijs van 8 tot 14 dollar. Dat hebben ze niet gedaan. Zeer koppig die mannen. En die dachten van ja, we kunnen nog wel even langer uitstellen. Nou, nu zit de prijs op 53 dollar. En ja, ze zijn hem nu dik aan het strijden om hem natuurlijk lager te krijgen. Maar ja, er wordt wel degelijk gevochten om te kijken in hoeverre we het laag kunnen krijgen. 64 dollar was hij dus gisteren. Vandaag proberen ze hem weer laag te krijgen. Gisteren was het 60. Nu is het 54 dollar. Er wordt dus hevig gevochten de afgelopen dagen. En vandaag is zeker een belangrijke dag en morgen. Want waarom? Ga ik even erbij pakken. Even kijken. Waarom is het belangrijk? Even kijken. Dit is waarom het belangrijk is. Dit is de huidige prijs, 53 dollar. 54 euro is dat. Aanstaande vrijdag komen er weer 409 options bij, weet je. En om daar dan toch een berekening bij te doen. Aanstaande vrijdag de 18e komen weer 409 opties erbij. En dat is dus 409.605. Nou, dit zijn options. Per option is 100 shares. Dus keer 100 is 40 miljoen. Keer
current price. Zullen we de huidige prijs doen? Keer 5,53,85 is 369. Er komt weer 22 miljard komt er weer bij de prijs. Wat er uiteindelijk voor gaat zorgen, waardoor die prijs dus weer omhoog kan gaan. Gaan we hem even erbij pakken. Dan doen we dit. Dit bedrag van 22 miljard. 22 miljard, ja. 22 miljard. 22 miljard. Dat komt er uiteindelijk bij vrijdag. Hier zo, vrijdag. 18 juni. Waardoor uiteindelijk de prijs dus nog hoger kan gaan. En dat zorgt er uiteindelijk voor. Dat deze mannen hun positie duurder moeten terugkopen. Dus deze 22 biljoen, die komt erbij. Wat zorgt dat uiteindelijk de prijs omhoog gaat. En dan zullen ze duurder moeten terugkopen. Weet je? En dat kan er misschien zelf voor zorgen dat we richting de 70 gaan. Of misschien richting de $80 per aandeel. En misschien wel gewoon dat de short squeeze gewoon hier richting de $275 gaat. Dat weten we niet. Want er is heel veel druk van beneden. Maar ook van de mensen die naar beneden. En hier tussen, daar speelt de short squeeze. Dus dat kan uiteindelijk resulteren dat de prijs gewoon kan stijgen. En dat hebben we dus ook hier zo gezien. Dat hebben we uiteindelijk ook gezien in een andere markt. Kijk, dat hebben we uiteindelijk ook hier zo gezien. Want die prijs komt van hier, $75. Dat is de hoogste piek. En we zitten nu hier, rond de $54. Dus er is heel veel pressure op dit moment. En daarom is het ook belangrijk om uiteindelijk ervoor te kiezen dat deze gasten in positie terug gaan kopen. Dus daarom is het ook belangrijk om even te kijken wat de koers doet op dit moment. Wat er precies wordt gezegd. Daarnaast zijn ze ook bezig met de SEC. Want er wordt heel veel spelletjes worden gespeeld vanuit de hedges. De hedges hebben natuurlijk heel veel trucendozen die ze uit kunnen halen. Om ervoor te zorgen dat ze dus goedkoper terug kunnen kopen. Zij kunnen bijvoorbeeld naked shorts doen. Naked shorts houdt in dat ze dus aandelen kunnen verkopen die in feite niet bestaan. Of zij kunnen zelfs aandelen verkopen die uiteindelijk de label FTD krijgen. Failure to deliver. FTD's. Dat zijn aandelen die je hebt gekocht en die uiteindelijk terugbetaald moeten worden. FTD. Failure to deliver. Dat zijn dus aandelen die je kunt hebben, maar uiteindelijk niet hoeft terug te betalen, omdat ze niet kunnen betalen, omdat ze niet terug hoeven te betalen. Dus zodoende. Fakka Hussein, fakka big bro. What's up big bro? How you doing? Ben je niet aan het chillen bro?
Maar ja, daarom is het interessant om gewoon naar de koers te checken wat hij dus doet. Dan gaan we back naar de 1 hour. Zullen we gewoon naar de 1 hour gaan? Ik hoop eigenlijk dat hij wel gewoon lager gaat. En dan kunnen we meer terugkopen. Dus ga even kijken wat hij doet, joh. Even kijken wat AMC doet op dit moment. AMC is ook naar beneden aan het pompen. 15-minute chart. Super interessant. Waar waren we? Ja, wat ik al zei, ze konden eerder terugkopen. Ze konden eerder hun posities terugkopen toen de stok nog rond een pak een beet. Toen de stok nog pak een beet rond de $8 was of zo. Hier zo konden ze al terugkopen. Maar dat wilden ze niet. Ze zijn toch verder gegaan en we zitten nu in een fase dat het nu gewoon pak een beet $54 is per share. Dus super interessant. Key points. Reverse repos are when feds loan money to institutions having cash flow issues. Institutions have to pay back $720 billion by June 24. Dus ja, 24 juni moeten ze dus 720 miljard terugbetalen. Dat is geen kattenpis. 27 miljard moeten ze terugbetalen. By June 24. With that being said, keep it banging, bro. Keep it banging. What's up? Zijn er nog mensen in mijn live sessie die wat te melden hebben? Talk to me. Dus op dit moment is er veel bezig in de markt. Zullen we voor de gein ook even verder gaan? Waar waren we? The hedge fund continue to lose money to billions each day and running out of lifelines. Shortsellers could face margin calls very soon if they cannot meet minimum margin requirements. Ja man, die margin calls gaan komen man. Dus this is a very exciting time for retail investors. Something incredible is unfolding right before our very own eyes. Ja man, dit is zeer cruciaal. We hebben een short quiz gehad in 2008 met Volkswagen. Misschien wel grappig om even over te vertellen. Volgens mij had ik hem hier ook al staan. Ja, we hebben in 2008 hebben we precies hetzelfde gehad. Maand. Ja, dit is de Volkswagen chart. Dit is Volkswagen. En hier hebben we dus ook een squeeze gehad. Dat was in 2008 precies hetzelfde verhaal. Waarin dus retailers ook hierop zijn gaan inspelen. En uiteindelijk voor hebben gezocht. De koers heeft toen een piek gehad van $120. $120. Dus ja. En voorheen hadden we dat in 1923 met Wiggly Piggly. Dus super leuk om dit mee te maken. Cruciaal, waarin gewoon hedges gewoon geld kunnen verdienen. En ik denk dat ik eventjes naar een Twitter ga van iemand die eigenlijk iets met ons deelt, weet je. Want de sentiment is echt hoog, weet je. Mensen ik ga even een fragment met jullie delen. Want mensen kunnen echt life-changing veranderingen maken als het gaat voor hun familie en zo. Dus ik wil dit wel meenemen met jullie. Ik ga dit even met jullie delen, man. Want wij zijn apes. We are apes, bruh. So if you're ready for this, dan ga ik dit met jullie delen. Met mijn fellow apes. With that being said, let's get it.
Social media platforms like Reddit, YouTube, and Twitter. Social media platforms like Reddit, YouTube, and Twitter are leveling the playing field. I also want to say that I support retail investors' right to invest in what they want, when they want. Manos de diamante, cabrones. Diamond hands. I support the right of individuals to send a message based on how they invest. I'm gonna do something I never do. Let's come out of my shell and talk about how I'm sick of injustice. I don't believe that the story of this community has been told yet from an insider's perspective, and I think that's paramount to understand some of the culture and the social dynamics of what's really going on. We're just tired of just surviving. Not having to work 12-hour shifts. Life has always felt like you couldn't win. I'm here for my mother, my father, and my 2 brothers. I'm a nobody, really. I'm a guy who just needs a win. It's alarming how little we know about the inner workings of the market. These events are part of a larger story about the intersection of finance and technology. What we're trying to say here is that there are these shares that are just kind of floating around, being borrowed and being lent and lent again. We just know that there are more shares out there than the company had originally issued. I decided I was going to get on YouTube and do some studying and do my own research. I like to do my own due diligence. 9 to 5, opening bell, closing bell on stocks. And you start seeing, other due diligence which is put out by other apes. I ended up getting diagnosed with a terminal illness. I've got more love and support from the apes than a lot of people that I personally know. I'm not doing this for myself, but I just wanna, fulfill the dreams of my mom. Be able to build her own house. Half that. Just want to do the best for my family, my kids. You feel like you're part of this fight, it just makes you feel good, Because of this community, because of this movement, that we can help each other and become better. To the hedge funds that are trying to screw over a company that we like. Fuck you. Ja. Wat je dus ziet mensen, er is een hele movement is er bezig. Een hele movement is er bezig. Weet je, er is hier wel leuk om nog eentje deel te nemen. Laten we ondertussen niet de prijs van AMC voorbij ons zien glippen. Wat zijn we op dit moment? Cabrones. 54. $54.000 zijn we nu. Cabrones. Er is nu een hele movement. Check deze twee. Deze twee zijn ook grappig. All right, here are the filmmakers, Finley and Quinn Mulligan. And first of all, guys, congratulations on the documentary. Yo, when I first zijn saw die it, it brought a filmmakers. lump to my throat, a tear to my eyes when I watched the trailer. So what inspired you to make this in the first place? Thanks, Charles. First off, thanks for having us on the show. We appreciate the platform. What first inspired us to make this film are the people, and you saw all of those people in that trailer. That you watched. They were robbed in January, just like us. We've been in this from the start, and as things went on, as we watched the mainstream media make fun of, disparage, denigrate these normal, everyday people, we decided that we had to stand up, use our own voice, and tell their stories the best way that we know how, which is filmmaking. I got to tell you, I was struck by the fact that this movement is so amazing. It breaks through nationalities, it breaks through race, it breaks through age. All of this stuff that, to be quite honest with you, that the elites have always kept us at each other's throats about, that have made us really powerless. How come it's touched so many different people? I mean, talk to the audience about these different types of people from all over that you've met. Yeah, and if by elite you mean the top moneymakers in the country and the people controlling Wall Street, then I absolutely agree. They've been keeping us divided and separated.
And the people that we've met through the journey of beginning to start production on this film, they're extremely diverse. It's not right versus left. This is up versus down. These are people from Senegal. These are people from Europe, people from Delaware, Oregon. They're from all over the place. And a big thing that they're trying to get across is that they have not been given a fair shake, and they want a chance to make their lives better and to have a real say in Wall Street and our financial markets. I mean, these normal people are doing nothing more than buying and holding a stock in a company that they believe in to make their world a little bit better, and we don't think there's anything wrong with that. Hey, how amazing is that, right? You're told investing 101, buy and hold a stock. You buy and hold it, you're being called dumb, you're being denigrated, you're being beaten up. And by the way, the people that do this to you, they come on TV every other week and they've got something new. They say you're gamifying the market. No, they tell you what the winners and losers are 10 minutes into the session. But you're the bad guy. This is what pisses me off. Now, give you an example. Article on Bloomberg over the weekend. I want to give you the title of it. Catching rides on meme mafia trades. It's just they never stop taking shots at this community. Doesn't embolden the community. Absolutely. If they want to talk. Weet je wat hier belangrijk wel is om toe te voegen? Ik snap niet hoe Fox Business, hoe Charles Payne de keuze krijgt of de optie krijgt om überhaupt dit te kunnen broadcasten live on TV. Want de grootste media outlets, televisie, is gewoon in bezit van die grote hedge fund. Dus ik snap niet hoe dit possible is. Dat zij gewoon de mogelijkheid krijgen om die mensen gewoon live op televisie belachelijk te maken. Want de narrative wat deze hedge funds dus altijd willen uitbeelden, wat je in je dagelijks leven ook zelf meemaakt, als het gaat om Trump-verkiezingen, als het gaat om politiek, als het gaat om economie, is een bepaalde narrative. Wat we nu ook hebben is dus de coronavirus. Het is een beetje, ja, de narrative die wordt toebedeeld is dat je vaak in de overheid moet vertrouwen. Maar de overheid heeft ons zo vaak laten zitten. Dus dat doen ze vaak met de elite en in samenspraak. Dus wat ik niet snap in hoeverre dit dus mogelijk is, dat zij deze narrative uit kunnen beelden hier op televisie, weet je. Dus, with that being said, Charles Payne is an ape, go for it. Dus, let's get it. Talk about mafia and organized crime, they can look in a mirror. We have been absolutely amazed, astounded by the pathetic nature that so many news networks and media companies have been portraying us. Any investor would tell you that the best thing you got to do is not fear the dips, trust your due diligence, and if nothing's changed in your fundamentals, you hang on. You know, GameStop, for instance, like we're long on that stock. That company is full of Amazon execs. It isn't going anywhere, but the articles still say, forget GameStop. What's the next Reddit stock? This is not a Reddit movement anymore. This has moved beyond that. These are normal people that love their stocks like AMC and GameStop, and they'll keep holding it as long as they continue to believe in their fundamentals. This is basic investing. Do you see this movement growing stronger, and what's next for the Mulligan brothers? Next for us is to get on the road and capture these stories. We're crowdfunding right now. And what you can do is go to apetogetherstrongdoc.com, and if you're sick of being stepped on, lied about, lied to, denigrated as you said, please support the film, and we are here to tell your story, all of you out there who've been put down by the financial system that we found ourselves in. There's no leaders in this. These are normal people just wanting a better life, and they deserve better than the media has given them. I agree. Finley, Quinn, thank you both very much. Keep pushing, guys. Keep pushing. Appreciate it. Thank you. It's an honor to have you on the show. Yeah, deze narrative wordt dus gepusht en deze boys hebben dus gewoon, zitten gewoon aan de banaan te eten. Ook wel een mooie fragment wat wordt gezien. With that being said, even kijken hoor, wat kunnen we nog meer toebedelen aan jullie? Laten we ondertussen even kijken wat de prijs is. We zitten nu op $55.29 voor AMC. En GME zit op een prijs van $218. Daar zie ik een groene candle. Dus ik ben trouwens op de daily. Ik zit er niet zo strak op. Maar ik zit er namelijk niet zo op hoe de meeste guys dat doen. Weet je toch? Ik zit er gewoon een beetje... Ik doe twee stappen achteruit doe ik, man. 2 stappen achteruit. Misschien op de 4 hours zit ik. With that being said. Ja man, $55. Dus even kijken wat de andere
BlackBerry $13,25, Nokia $5. Het is rood, man. Het is een rode dag. Rode dag is het vandaag, man. Ja, vandaag moest het er ook om strijden. Dus, nou, de markt is pas begonnen om 3:30 Nederlandse tijd tot 10 uur 's avonds. In Amerika is dat een uur of 8, 9 zo. Tot 4 uur. Dus Sandio 94 cent. Of Sandio zeggen op een prijsdaling geweest. Ja, jullie hebben ook gehoord in mijn vorige live wat Trump ook zei. De markt is too high, weet je. Is te duur, is too expensive. Dus ja, wat ik dan doe is, ik wacht gewoon wat we kunnen doen. Even naar de SP. Ja, je ziet ook dat de markt dus nu een bocht maakt, hopelijk. Dat hij dus zo naar beneden gaat. In ieder geval zo. Waardoor we dus gewoon goede instapmomenten hebben. Even kijken. Instapmomenten. Hier zo. Weet je, om dan goedkoper in te stappen. Of hier zo. Rond de 4200. Of zelfs tussen de 41,50. Dus dat zijn goede momenten om in te stappen. Wat uiteindelijk ook invloed zou hebben op de markt. Dus dan kan ik mijn positie ook uitbreiden. NIO zit op een prijs van $44. We gaan super lekker, man. Maar dan heb ik een volgende subject wat ik wil delen met jullie. With that being said. ARK Invest. Jullie weten wie ARK Invest is. ARK Invest is van Cathy Woods. Staat ook bekend om als een hele sterke vrouw. Ze investeert ook goed. Dit is Cathy Woods. Ze is CEO van ARK Invest. Ze investeert ook in verschillende aandelen. Ze is een very believer of Tesla. Ze heeft een groot deel van haar aandelen zit in Tesla. Dus ik kan dat misschien ook er even bij pakken. Ja, dit is dus haar portfolio. Ik kan hem even wat groter maken. Ja, nummer 1 wat ik al zei is dus Tesla. Nummer 2 Teladoc Healthy, Roku Inc., Square, Zoom. Zoom is zeer in trek sinds de coronavirus, de pandemic. Shopify, mensen shoppen heel erg dus. Coinbase, niet te vergeten, Coinbase is naar de beurs gegaan. Unity, Exact en Palantir. Palantir is ook eentje waar ik naar ga kijken. Misschien kunnen we die ondertussen even bijpakken wat Palantir doet. Palantir is een prijs van $24. Ik koop trouwens nooit in groene candles. Ik pak alleen maar rode candles. Dus, maar je ziet ook wel dat Palantir een afwaartse momentum aan het maken is. Even te kijken als die weer hier zo beneden komt, dat het aantrekkelijk voor mij is. Dus with that being said, ja, dat zijn dus de investeringen van portfolio van ARK Invest. DocuSign Inc., 10x Genomics. Om maar even een glimp te geven. Dit zijn de tickers waar je dus eventueel zelf ook naar kunt kijken. Maar goed, waar ik verder op in wil spelen is ARK Invest. ARK Invest geeft dus om de 3 weken of om de maand geven zij dus een visie hoe zij dus deze markt gaan attacken. En ja, daar geven ze dus een document uit waarin ze dus gewoon hun strategie gaan bespreken en hoe ze de markt zien en de ontwikkelingen. En dat geven ze dus uit. Voor het jaar 2021, dit jaar dus, hebben ze dus eentje uitgegeven op 26 januari. En wat ze ook erbij zeggen, this is not a recommendation relates to any named securities and no warranty of guarantees provided. Dit is gewoon pure inzicht hoe zij het zien. Nou, dan ga ik een stukje lezen hieruit. ARK aims to identify large-scale investment opportunities by focusing on who we believe to be leaders, enablers, and beneficiaries of disruptive innovation. While we believe innovation is the key to growth, the opportunities it creates can be missed or misunderstood by traditional investment managers who are more focused on sectors indexes short-term
earnings and price movement. ARK seeks to gain a deeper understanding of the governance, market potential, and long-term impact of disruptive innovation by researching a global universe that spans sectors, industries, and markets. Today we are witnessing an acceleration in new technical breakthrough. Ja, er is zeker een nieuwe ontwikkeling bezig als het gaat om AI, technologie en schuiving van energieën. En het is alleen maar goed om je daarop in te spelen. Dus zij geven dus in middel van een rapport die ze dus elke maand of om de 2 weken uitgeven, geven ze dus een enlightening op hoe dat precies zal gaan. To enlighten investors on the impact of these breakthroughs and the opportunities they should create, we begin publishing big ideas in 2017. This annual research report seeks to highlight the latest developments in innovation, offers some of our most provocative research conclusion for the year. Now, please note companies that our beliefs are capitalizing on disruptive innovation, developing techniques to displace older technology or create new markets may not effect to do so. Ja, ze willen dus nageven dat ze dus kijken op nieuwe technologieën en het creëren van nieuwe markten. ARK aims to educate investors and seeks to size the potential investment opportunities, noting that the risk and uncertainties may impact our projections and research models. Even kijken hoor. Dan gaan we even kijken. Deep learning. Deep learning could be the most important software breakthrough of our time. Until recently, humans programmed all software. Deep learning, a form of artificial intelligence, uses data to write software. By automating the creation of software, deep learning could turbocharge every industry. According to ARK research, deep learning will add 30 trillion to the global equity market capitalization to the next 15 to 20 years. Ja, zij zijn van mening dat deep learning gewoon een grote rage gaat zijn de komende 15 tot 20 jaar. En een verandering kan zijn als het gaat op de menselijke ontwikkeling. Door automatisering. En dat geven ze dus ook aan. Deep learning is software 2.0. Code, kijk, vanaf 1970 hebben we dus code geschreven door mensen. In the 70s, commercial software became with founding of Microsoft, Oracle en SAP. In the 80s, the object-oriented programming made software reusable and increased its scalable and capability dramatically. In the 2000s, the internet democratized software, growing the market from millions to billions of people. In the 2012, deep neural networks won the ImageNet Challenge, marketing the beginning of the deep learning of software 2.0. In 2020, vorig jaar dus, deep learning powered almost a large-scale internet services, including search, social media and video recommends. En dan zeggen ze de komende 10 jaar, during the next decade, we believe that most important software will be created by deep learning, enabling self-driving cars, accelerated drug discovery, and more. Dus zij zijn highly invested als het gaat om deep learning. Dat geven ze ook hier aan. Deep learning is creating the next generation of computing platforms. Conversational computers, powered by AI, smart speakers waar je mee kan praten. En self-driving cars, where autonomous vehicles have collected more than 20 million real-world driving miles, according 20 miljoen, ja, zijn echt al auto's die gewoon al een lange afstand hebben gereden in 25 steden, San Francisco, Detroit en Phoenix. En consumer apps, TikTok, which uses deep learning for video recommendation, has outgrowing Snapchat. Ja, wat jullie moeten zien is dat wij mensen dus worden gewoon gebruikt als een vorm van data dat gewoon wordt leeggezogen bij hen. Waardoor ze heel veel data binnenkrijgen om uiteindelijk dus verder te gaan met die ontwikkelingen. Deep learning requires boundless computational power. Ja, dit gaat trouwens ook wel een ding zijn, weet je. Ik ben van mening dat AI, deep learning dus een hele grote battle gaat zijn met Bitcoin. Omdat ze natuurlijk gewoon allebei veel energie zuipen. Dus ze gaan uiteindelijk een battle krijgen tussen de energie die wordt geabsorbeerd door deze twee identiteiten. En dat gaat gewoon een hele grote battle zijn. En ik ben van mening dat Bitcoin dit gaat winnen, man. Bitcoin gonna win this battle. So, deep learning is creating a boom in AI chips. ARK estimated that data center spending on AI processing will scale more than fourfold during the next 5 years, from 5 billion a year to 22 billion in 2025. Er gaat dus een boom zijn in chips. The upcoming deployment phase for deep learning will
democratize access to AI, benefiting not only large interest companies, but also every industry in the economy. Alles expanding from vision to language. Nou, zo zijn er dus verschillende onderwerpen wat dit rapport dus aankaart. En ik had voor de rest nog eentje. By 2030, the accelerator should replace the CPU as the main server compute engine. Zij zijn van mening dat the accelerator should replace the CPU as the main accelerators such as GPU, tensor processing, and field programmable gate arrays perform the most demanding computing tasks, including artificial intelligence, drug discovery, en cloud gaming. Zij zijn van mening dus dat accelerator de meeste gaat overnemen in 20 tot 30. 10 jaar. Op dit moment is het 6 biljoen en bij 2030 gaat het 41 biljoen zijn. Virtual world, virtual consist of video gaming, daar zien ze ook een grote stijging in. Dit was wel een punt inderdaad, ja. A virtual world is defining a computer. Hier in dit rapport geven ze aan dat mensen dus meer tijd gaan besteden in de virtuele reality. Zij zijn van mening dat de virtual reality steeds een derde factor gaat zijn in het mensenleven. Hier, dit was het. A video game monetizing models are shifting to virtual goods. As video game evolves, so have their business. According to our research during the past 10 years in gaming prices of total gambling revenue increased from 20 to 75%. They could hit 95% by 2025, breaking down global gaming revenue. Dit was het. ARK believes the monetizing of gaming will increase thanks to the proliferation of in-game purchases. Economic power is shifting from developers to gamers. In fact, with lower barriers to entry, many gamers have become developers. In our view, this shift has increased the monetized rates of video games. During the next 5 years, the cost per hour of playing video games is likely to increase by 20%, but will remain a bargain relative to our sources of entertainment and information. Video games are becoming third places. Dit is waar ik het over had. Video games are becoming third places away from home and work. According to our research, the average time spent playing video games will increase from 1.1 hours per person per 1.5 hours during the next 5 years. Zij zien dus een zekere stijging als het gaat om de aantal uren dat je dus kwijt bent aan het spelen van gamen. If the increasing trend of both monetizing and the time spent remains in the place, in-game purchase revenue could compound 20. Ja, wat je dus ziet de laatste tijd is dat de spelletjes zelf goedkoper zijn, maar de skins en de producten die je dus koopt bij de games dus wat serieuzer zijn. Mensen hebben dus een hele wereld wat ze dus kunnen beleven, weet je. En ja, dat maakt het dus wel zeker interessant. Wat mij dus het idee gaf is dit stukje. Ga ik met jullie delen. My name is Wade Watts. My dad picked that name because it sounded like a superhero's alter ego. Like Peter Parker or Bruce Banner. But he died when I was a kid. My mom too. And I ended up here. Sitting here in my tiny corner of nowhere. There's nowhere left to go. Nowhere. Except the oasis. A whole virtual universe. People come to the oasis for all the things they can do. But they stay because of all the things they can be. Can you feel this? Yeah. It's the only place that feels like I mean anything.
The Oasis was the brainchild of James Halliday. Hello, if you're watching this, I'm dead. I created a hidden object, an Easter egg. The first person to find the egg will inherit $500 billion and total control of the Oasis itself. Who is this Parzival, and how the hell is he winning? Find him. This isn't just a game. I'm talking about actual life and death stuff. The Oasis. The world's most important economic resource. This is nothing less than a war for control of the future. Welcome to the rebellion. Wait. Like many of you, I only came here to escape. But I found something much bigger than just myself. Are you willing to fight? Help us save the Oasis. Ja man, Ready Player One. Ik heb dus het idee dat we inderdaad steeds meer naar een virtuele wereld gaan. Waarin dit soort praktijken dus gewoon normaliter worden. En dat is dus wat ze ook aangeven hier. Zo, videogames are becoming a third place away from home and work. Ik ga dit even twitteren. Jullie kunnen me trouwens ook volgen op Twitter. Mijn naam is JoopvdClips. Instagram, macaroni with the cheese. Dus super interessant. En daar post ik dus ook verschillende dingen. En ja, ik ga nu ook weer wat posten. Ja, dit is mijn Twitter, JoopvdClips, macaroni with the cheese. Ik post wel degelijk dingen op mijn Twitter waar je dus verschillende nieuwtjes kunt delen. AMC, zullen we AMC nog even in de gaten houden wat het doet. Voordat ik de prijsactie mis, $55. $55. Je ziet dat er wel degelijk, er is een war op dit moment, weet je. Dus red candle, dus even kijken wat er gaat plaatsvinden. Ik heb hier een alarm trouwens gezet. Ik wacht een prijs van $51. Kijken of we die gaan halen. Maar morgen is ook belangrijk dat we die gaan crashen. Ja, wat ik al zei gisteren. Ladder attacks are on the way. Time to buy more. Ik denk dat ik ook nog een beetje AMC bij ga kopen. Oh ja, de president van El Salvador heeft dus ervoor gezorgd dat Bitcoin uiteindelijk een legal tender is. Dus hij is nu aan het kijken of hij dus ook mensen kan betalen in Bitcoin. Dus ik zou zeggen, check de nieuwtjes. Ik heb ook mijn Instagram. Dit is mijn Instagram, macaroni with the cheese. En misschien wel leuk om dit met jullie te delen. You ready? Let's get it. This is why the business press and the Charlie Gasparinas are all out there, you know, demonizing them and saying they got to be regulated and all this got to be looked at, because they've got these hedge funds cornered. They trapped them. They're locked in. They got these hedge funds cornered. They trapped them. They got them. These stocks, these massive shorts, 140% of the companies, they're locked in. And when you get a short position you can't get out of, your losses could be infinite. Hoor je dat? Ik heb dit op mijn social media gehoord. When you're in a short position where you can't get out of, the losses are infinite. It's about to get serious, mensen. Ik weet niet, als je nog steeds niet in deze aandelen zit, dan slaap je, weet je. Dus dat. Let me repeat that. The losses could be infinite. Here's why the... Ja man, dus ik deel regelmatig wel dingen op mijn social media. Hier heb ik een meme foto gemaakt van hoe het zit. Dit is de stocks waar het om gaat. Sporten ertussen, altijd goed. GameStop, AMC, with that being said. Nou, als je nog steeds niet bent gesubscribed op mijn YouTube, doe dat dan bij deze. What's up guys? Check a new video op mijn YouTube livestream about the war, what's going on the stocks market, GME AMC. Go check that shit out.
Ga die shit checken, man. Let's get this money. Ja, man, let's get this money, man. Als je nog steeds niet geïnvesteerd bent in deze stocks. En als laatste deel ik deze even met jullie. Me chill as fuck. Knowing my AMC shares bought and paid for. And holding is free. Nou, dat is mijn social media. Check sowieso dus mijn social media. With that being said, neem ik jullie even nog mee naar de Twitter. Laatste tijd zit ik regelmatig op Clubhuis. En daar hebben we dus een groepje gevormd. Namens Bitcoin Nederland. En daarin hebben we regelmatig gasten die we uitnodigen. Onze laatste gast was Marleen Everts. Zij is CEO van Gold Republic. Zij investeren en hebben dus geld bewaard. En zij was dus laatst gast bij ons. En zo hebben wij regelmatig gasten in het clubhuis waarin wij dus mensen dus uitnodigen om te praten over Bitcoin. En daarvoor hadden we Martijn Wismeijer. Martijn Wismeijer is een man die leverancier was voor Bitcoin ATM's. Daarnaast heeft hij ook een chip laten plaatsen in zijn arm. Waardoor hij door middel van zo'n chip met Bitcoin kon betalen. Want hij heeft in het verleden heeft hij ook heel veel Bitcoins in bezit. Maar die heeft hij dus kwijtgeraakt. Dus toen kwam hij op het idee om dan ook een chip in zijn arm te laten plaatsen. Waardoor hij dus met Bitcoin kon betalen. Zeer interessante gast, deze Martijn Wismeijer. En die weet ook heel veel over Bitcoin. Interessante gast, moet ik zeggen. Daarvoor hebben we ook Didi Tayutu gehad. Didi Tayutu, je weet het, de family man. De man die heel Nederland uitlachte omdat hij al zijn hebben en houden heeft verkocht om in de Bitcoin te zitten. Nou, je kent de gezegde, wie het laagst lacht het beste. En deze man is nu miljonair, hij lacht het beste. Terwijl iedereen nog gewoon een leven aan het leiden is waarin ze zuur en ongelukkig zijn, is Didi Tayutu gewoon aan het chillen. En leeft hij gewoon het beste leven. Is ook een zeer interessante man om te checken. Nou, daarvoor hebben we 3 juni hebben wij Bert Slachter gehad. Bert Slachter ook een zeer sterke speler als het gaat om Bitcoin. Ook een hele mooie achtergrond. En ook een hele belangrijke gast die wat weet te vertellen over Bitcoin. En David die kwam ons vertellen over het waarborgen van je Bitcoin door middel van een ledger. Hoe je dat zelf kunt doen in eigen beheer. En de meest interessante gast voor mij persoonlijk was onze eerste gast, Mark van der Gijs. Deze man is een miljardair of miljonair. Die is op in het begin van zijn carrière is die naar China verhuisd. Voordat YouTube bestond had hij al een vergelijkbare platform waardoor ze dus video's konden delen. En uiteindelijk is hij dus in competitie gegaan met de mensen van YouTube en hebben zij dus YouTube uitgespeeld in China. Ze hadden natuurlijk de keuze om het internationaal aan te pakken. Dat hebben ze niet voor gekozen. Ze hebben het lekker in China gehouden. En uiteindelijk toen YouTube groter werd. Nadat zij dus al een monopoliepositie hadden. Hebben zij dus YouTube weten uit te spelen. Een zeer interessante speler. Hij wist ook heel veel te vertellen over Bitcoin. En deze meneer was echt een eye-open voor mij. En ik was ook blij om te weten dat hij dus ook naar andere coins kijkt op de totale space. Want wat wij Bitcoiners ook soms hebben, de Bitcoin maximalisten, wij hebben soms de neiging, de narrative is heel erg om in een bepaalde tunnelvisie te leven en alleen in Bitcoin. Ik ben een highly bezitter van Bitcoin, maar ik kijk ook naar de totale space van Bitcoin, wat er nou precies speelt, weet je. En dat houdt dus in dat je naar een Ethereum moet kijken, je moet naar een Polkadot kijken, een Chainlink voor het real data dat communiceert met de blockchains, een Polkadot wat ik al zei, interoperability, een paid network wat launches doet. En daar is ons Didi Tayutu een adviseur in. Dus ik was blij dat Mark van der Gijs mij op die manier dus kon belichten hoe hij dus eigenlijk naar de totale space kijkt. Wat hij dus ook doet, hij leveraged heel erg. Hij leent geld en zet dan zijn Bitcoin weg als onderpand. En dat vond ik dus ook interessant om te weten hoe deze man dus opereert. Dus ik zou zeggen, voeg je toe bij Bitcoin Nederland. We hebben een eigen Twitter-account. We hebben een eigen Telegram-groep. Waar we inmiddels heel veel mensen bij hebben. Pak een beter rond de 200 mensen. Het is zeer laagdrempelig. Er zit geen verdienmodel achter. We doen dit gewoon op vrijwillig basis. Omdat we allemaal geloven dat we uiteindelijk een overstap gaan maken naar digital money, sound money.
En there's a new sheriff in town and his name is Bitcoin. En je ziet ook dat heel veel landen op dit moment nu de deuren dicht doen. Turkije doet de deuren dicht. China wil heel vaak boycotten omdat ze natuurlijk bezig zijn met hun eigen digital currency, de digital one. El Salvador heeft wel de overstap gemaakt naar Bitcoin om te gebruiken als legal tender. Hier aan de westerse kant, met name Europa en Amerika, is dit nog niet aan de orde omdat wij natuurlijk hoog boven water zitten. Het gaat nog goed met ons, weet je, er is wel sprake van inflatie, maar we voelen het nog niet zozeer in onze portemonnee. Als dat dus in China en Venezuela, als datzelfde hier zou plaatsvinden wat in Venezuela heeft plaatsgevonden, dan hadden we de poppen aan het dansen, maar op dit moment is dat nog niet aan de orde. Als je het aan mij persoonlijk vraagt, kan ik niet wachten dat het hier uiteindelijk ook gaat gebeuren, weet je. Want ik ben van mening dat er soms gewoon dobbelsteentjes op moeten vallen, domino's, steentjes moeten omvallen voordat er echt daadwerkelijk verandering gaat komen in hoe wij deze beleid voeren op deze mooie moeder aarde. Want er gaat veel fout. Maar goed, with that being said, een kleine rant en ook een message. Check Bitcoin Nederland op Clubhuis. Waarin we dus pak een beet rond de 1500 leden hebben inmiddels. En we willen dus uitbreiden. We hebben ook een Telegram groep wat ik al zei. Voeg je toe. En binnenkort hebben we alweer een nieuwe gast. Ja, daar wil ik je bij deze dus even uitnodigen om onze nieuwe gast te checken. En with that being said, was dat dus mijn kleine boodschap. En misschien kunnen we dan weer terug naar waar ik het net over had, videogames, mijn ARK, de ARK-rapport. Ja, waar waren we? If increasing trend of both monetization and time spent remains in place, in-game purchase revenue could compound 21% annually during the next 5 years from 130 billion to 350. Ja, zij zijn dus highly op de hoogte van wat er dus gaat veranderen in de game. Je ziet ook dat er een parabolic move is. Dus ja, zij weten wel wat ze doen daar zo bij ARK Invest. Augmented reality is primed to scale. AR glasses. AR glasses, augmented reality. Over the past few companies such as Snapchat, Facebook, Apple have increased their investment in augmented reality, encouraging widespread use of AR tools. Ik moet wel zeggen dat het vandaag warm is, man, jongens. Ik ben binnen. Het is 4:15. Ik heb begrepen dat het vandaag pak een beetje 30 graden zou zijn. Best wel warm, moet ik zeggen. Zit ik dan. Maar goed, we gaan even verder. Feature reality. Approach reality by 2030. Based on our proper the revenue from. Ik denk dat jullie zelf deze documenten moeten checken. Digital wallets. Nou, ik denk dat jullie zelf deze documenten moeten checken van ARK Invest, zodat jullie zelf een kijk kunnen hebben en hoe dat precies te werk gaat. Gaan we even terug naar de markt, even kijken wat er speelt. AMC op dit moment $54. Ja, ik zie hier eigenlijk wel een M-patroon zie ik hier als je het mij vraagt, hoor. Ik zie hier wel een M-patroon als je het mij vraagt. Ja, jongens, zien jullie het ook? Een M-patroon. Want je moet het zo zien, die grote spelers gaan echt niet accepteren dat de prijs omhoog gaat. Dat ze dus niet goedkoop in positie terug kunnen kopen. Dus ja, ze proberen alles uit de kast te halen. Om uiteindelijk voor te zorgen dat ze dus goedkoop terug kunnen kopen. Dus ik zie hier een M-patroon. Dus ik ga even kijken wat de markt doet. Mocht het zo zijn dat ik dus hierbij kan kopen, dan ga ik dat ook doen. Want wat ik al zei, dus ze proberen via op de $40 proberen ze dus terug te kopen. Nou, wie weet, weet ik niet of we dat gaan halen. Maar we hebben wel, we hebben 80% van de float is van ons. 80% van de float is van ons, dus don't get it twisted. De retailers hebben de game. Dus laat je niet gek maken. AMC, GME, $216. Lekker, man. Misschien is het een idee om even te kijken wat op social media gezegd wordt. Martijn wissel mij, volgt mij nu. Hey Martijn, hoe is het, jongen? Gezellig. Misschien
is het een idee om even te kijken wat er op de... Trending, nog steeds trending, AMC week. Ja, we gaan even kijken wat er gezegd wordt. Nieuwste. Just bought 400 worth of shares for AMC week. The tasty dip to buy today. Thank you. Ja man, dip blijven kopen jongens. Just hodl. AMC hedge fund trying to drop the price, but right now discounted again. Trade is very legit. Those are serious needs to plastic search there once you can make an appointment. Even kijken wat wordt er gezegd. Citadel is only delaying the inevitable. We own the float. We set the price. We are never selling. The evil hedges laughed at us back in 2008. Even kijken. Oké. 44 euro zitten we nu. $54. Oké. GME 215. Even kijken hoeveel dollar dat is. $215 is 177. Oké. Yeah man. We gaan verder checken wat er op social media wordt gezegd. 4 minuten geleden. Been on this price before. Payday on Friday. Can't even panic. 21 billion worth in dark pool. Ja man, wat heb ik jou meegegeven in die dark pools? In die dark pools worden er dus ook activiteiten gepleegd. Hier zo, die dark pool. Daar zijn ze dus bezig met de prijs naar beneden aan het schoppen. Om ze natuurlijk goedkoper te kopen. Dit is ook een strategie en methode wat ik dus niet begrijp. Ik ben van mening dat de SEC echt even schoon schip moet gaan maken van hoe die constructies precies zitten met die regels en zo. Want ik snap het niet hoor. Ik snap het echt niet. Maar goed, we gaan even verder. Short still have to cover. The squeeze still hasn't happened. That's all. Yeah, the short squeeze doesn't that happened. Me watching my stonk waiting for FOMO to rocket to the moon. If the government helps us pump AMC, not only would they get money from the stock, but also they would get money from us paying our debts and then taxing us. Buy some AMC stock. Ja. Zullen we even wat video's afspelen? Consolidation. En ze gaan hard met die memes. They don't making no jokes. En ze gaan super hard met die memes. Run, AMC, run. Me buying one more dip. Ja man, we zijn ons letterlijk uit aan het... Oh, zelfs die fish heeft laser eyes. AMC during AMC week. Ja man, let's get it. Apes Nation. If you don't sell your shares, they can't cover their short position until they hit your price target. Buy and hodl. They want to get the price down, bruh. They want to get the price down, bruh. Let's get it. What's that? Ja, June 10, $42. Kijken welke price range. 55. 55 gaan er weer een paar. In the money. In the money.
Ja, dit is hoe de hedges stak zitten met hun aandelen. The shorts trying to get out their positions. Ze zitten vast. They're stuck in their positions, bruv. Huddle. Kim K. ANC stock. Oh. Ja, man. Apes. Ah. Ja, man. With that being said. Even kijken wat er nog te checken is. Wat is dit item al? Ja, misschien is dit wel leuk om even mee te... Will AMC finally squeeze? I personally think we're about to start seeing a gamma squeeze after a gamma squeeze. This primarily will be due to the continued buying pressure from retail investors as well as institutions losing out of money resulting. Ja, je zult dus die buying pressure uiteindelijk zien. Die kopers gaan kopen en die anderen willen duwen en opeens gaat de prijs omhoog omdat de druk zo hoog is. Dus ja, man. Ik zou zeggen, check deze website, Frank Ness. Een neutrale gozer, hij wordt niet betaald door grote hedge funds. En hij heeft echt goede artikels die hij meeneemt, weet je. Frank Ness. Hij heeft ook een Discord groep waar je aan kunt melden. Ik zou zeggen, go check that shit out. En maak je eigen oordeel. Is er nog iemand wat in de live die wat te vertellen heeft? Nobody. Even kijken, hij is ook live. Vandaag ga ik je laten zien hoe je lekkere hapjes kan maken voor het EK voetbal. Wil je hem meehelpen, lieve? Yeah. Today? I'm not sure. Not yet. Not sure yet. Federal Reserve Live. Watch live June 16th, 2:30 Eastern. What's up, Andrew Mo Money? We supporting Andrew Mo Money. Ik volg Andrew toch. Andrew is die ninja. Andrew is ook scherp. 55. Morgan Stanley CEO on Fed rate hike outlook inflation. We love to listen to big CEOs talk about what they think is going to happen in the markets. Guest Remy says, you guys have some empathy for me being made out of my comfort zone. We do. We seriously do. What is the Fed going to talk about? Well, let's take another talking head's opinion on what the Fed's going to talk about. Luckily, this time it's not Jim Cramer. This is the CEO of Morgan Stanley, which Morgan is Stanley, let's possibly get it. also going to be painful to listen to, but we do need a couple of these talking heads to tell us what they think the Fed is going to talk about today. Let's get it. Like Andrew Mo Money, let's get it. He joins us now in a Closing Bell exclusive interview. James, great to see you. Thanks so much for joining us. Great to be with you, Will. We wanted to kick off, if we can, on macro topics with a Fed meeting coming this week. You've raised some eyebrows of late at a conference in Tokyo saying you think rates will move higher early next year as opposed to later. And that described yourself in your conversation with Betsy today as a hawk a couple of times. So talk us through why you have that view and how it's altering your behavior as a CEO. Sure. Well, you know, we're in a very unusual situation. We have record low rates, historically low. We have record high fiscal stimulus, and we have synchronized recovery of the global economy. It's not every single country, but most countries. And I just heard the comments about Europe, and Europe's following the US, which is following Asia. So there's an enormous number of positives going on right now. We're seeing inflation creep in. And the question is, when does the Fed move? It has to move at some point. And I think the bias is more likely earlier than the current dots would suggest rather than later. And that's what I expressed. Obviously, I have no special wisdom on it, but my gut tells me this economy is recovering faster, inflation is moving quicker, and it may not be quite as transitory as we all think. So do you think that we're therefore in an era potentially of a major policy mistake by not starting that process sooner? And do you think that equity markets will correct meaningfully when or if they come to join you in your current opinion? I don't think it's a policy mistake. No, I think these are judgment calls. No. And listen,
the Fed has a deep responsibility to help the U.S. economy recover and to get people back working. And as we know, employee participation is not there yet. So we'll see when the extra bonus, if you will, comes up in September, how those numbers change. Right now, if you go anywhere around the country, there are help wanted signs everywhere. But no, I don't think we're at a policy mistake by any stretch. We've still got plenty of time for the Fed to move. I just think my bias is it's likely to happen sooner rather than later. James, it's Sarah. I just wanted to follow up on something you just suggested, which is that you don't think inflation is necessarily going to be transitory. Why do you disagree with the Fed and now the markets, the bond market on this point? What do you see? Again, Sarah, it's my judgment from looking at the numbers, looking how the economy is behaving, and looking at the kind of inflation that we're seeing, which in very short term is extremely high. So how that rebalances with all the disruption to the supply chains and what's going on in the commodities cycle remains to be seen. But my gut is not all of it is going to go away as we'd all like in the next several months. Okay. Well, don't you dare start another video. No. Okay. So that is going to be one CEO, one rich boy, big boy rich man opinion on what is likely going to be announced. There's a good amount of pullback across the market. You can see red across the way, all except SoFi and Overzyme, interestingly enough. But even they are a little bit down on the day. All right, we have Lexi's brand new art. So I'm going to make sure that we are giving him or her the attention. The thumbnail by Lexi. Oké, dat is dus Andrew, die dus ook bezig is. YouTuber die ik dus volg en die dus ook bezig is om aan te geven wat er precies met de markt precies bezig is. En dan even kijken wat er op de markt speelt. Bitcoin based on the dip for long term. Sak passé, brother, what's cooking? Is dit the inception? Een YouTuber die kijkt naar een YouTuber die kijkt naar een... It's live, it's live, it's live. Niemand doet dat, niemand doet dat. What's up, my brother? What's up? We going for it, bruh. Je ziet dat de inflatie gewoon steeds meer een rol gaat spelen. En we kunnen er eigenlijk niet omheen. Maar ik ben eigenlijk op zoek naar... Even kijken. Banks. Oh ja, hebben jullie trouwens gezien dat MicroStrategy ook nog meer heeft gekocht? MicroStrategy heeft trouwens nog meer bitcoins gekocht. Deze man, ik begrijp deze man niet. Die man is super bullish, man. Die man is super bullish, man. Die man heeft gewoon nog meer bitcoin gekocht, jongen. Die man, blijf maar bijkopen. Blijf maar bijkopen. MicroStrategy CEO Michael Saylor says Bitcoin is not the only cryptocurrency that can thrive. Ja, lekker man, bro. Heb je posities, Kamal? Heb je posities? Oh shit, we gaan naar Michael Saylor, let's go. Along for the ride. Let's check out Bitcoin, surging higher over the past week, up more than 20% following a few rough months. And guess who's come along for the ride? Business software firm MicroStrategy. The stock closely tracking Bitcoin's performance as MicroStrategy continues to add the crypto to its balance sheet. And the company just filed to sell up to $1 billion in stock to possibly fund even more Bitcoin purchases. So let's bring in MicroStrategy CEO Michael Saylor. Michael, thanks so much for joining us here tonight on Fast Money. You're going to have to do some explaining to us. You're a business software firm.
Why do you keep buying Bitcoin? 3 purchases, large purchases at least, in less than a year. Well, first, the world's waking up to the fact that Bitcoin is digital property on an open monetary network. And that's pretty profound because it's going to spread to billions of people around the planet. It's digital gold on a big tech network. We have 2 strategies, and one of our strategies is to acquire and to hold Bitcoin. So MicroStrategy is the first company to do a Dutch auction or a share repurchase to buy Bitcoin. We're the first company to do a convertible debt offering to buy Bitcoin. Last week, we became the first company to do a senior secured debt offering to buy Bitcoin. And we put in place this $1 billion at-the-market shelf registration so that we'd have a standing program to be able to go back to the capital markets to issue equity in the future should the circumstances present themselves. And we would use that either to buy Bitcoin or to retire debt or for general corporate purposes. We have a standing share repurchase program, so we can go back and buy our own shares. We've got $200 million or more in that program. And we're pairing this $1 billion at-the-market program with that. Ja, ik hoor inderdaad dat er een grote correctie aankomt, man. Dat heb ik ook begrepen. Maar heb je al een idee wanneer? Ik weet zelf ook niet wanneer, man. Maar ik heb me dat wel laten vertellen. So that the company has all of its options open in the future. It seems like you're really very involved in Bitcoin. Is this distracting from what MicroStrategy's main business is? Is this what investors really want you to be doing? No, I think it's actually an ideal situation because our stock was trading about $120 a share with $60 a share in cash. And our investors told us the cash was trash. It was a liability on our balance sheet. And if we had given it all back, we would be trading at $60 a share. Instead, we rotated our shareholder base and transformed ourselves into a company that's able to sell enterprise software and to acquire and hold Bitcoin. And we've done it successfully with leverage. That has increased the power of the brand by a factor of 100. We just had our best software quarter in history, or in the last 10 years, last quarter. The core business is up 10%. The Bitcoin business is driving shareholder returns. I think the employees are happy. The shareholders are happy. Mike, thanks for being on our show. Let me ask you about when you did the offering for debt to potentially buy Bitcoin. How do you think about that versus issuing equity? I don't know, you're paying 6 and change %. When our stock was 120, we bought. Yeah, when our stock was 120, we bought back the shares at 140 to buy Bitcoin. That was accretive. And then we did a convert offering at 398, and that was accretive because our stock was 300. When our stock hit 1,000, we did a convert offering at $1,432 a share because that was accretive to all the other classes of security holders. And when our stock came back in, we saw the opportunity to do this secured debt financing. We did that because we could get the capital at 6 1/8% interest, and that's not diluted to the equity holders, and it's not diluted to the convert holders. So it was another major accretive financing that we could do for the benefit of all of our security holders. Michael, one thing I've learned over the last 9 months is you're extraordinarily thoughtful in terms of how you look at your business and the things that you're implementing. And we spent the last half hour prior to you getting here talking about inflation. Kyle Bass today talked about real inflation being 12%. You've had a lot of voices on the inflation front. How do you view inflation? How does the institutional views of Bitcoin look through that lens, the lens of inflation? I think over the past 12 months, we've all been waiting for inflation. I think we're seeing it right now. I think investors are saying that Bitcoin's up 330% and gold's up 7% in that period. So Bitcoin is outperforming gold as an inflation hedge by a factor of 50. So you're seeing Paul Tudor Jones and the other early Bitcoin believers thinking maybe it's time for me to double or triple my allocation. Between you and me, I'm surprised they're not increasing their allocation by a factor of 10 because Bitcoin's 50 times better. Hey, Michael, I just Googled the term Bitcoin maximalist, and a picture of you came up here. So you've been buying Bitcoin hand over fist. You're raising capital. You just went through. What about Ethereum? What about this move towards proof of stake that we should see this summer? I mean, are you thinking about diversification? Is there room in the MicroStrategy's Bitcoin strategy for Ethereum and proof of stake?
Yeah, let's talk about the crypto universe. You've got digital property, and Bitcoin is the highest, most dominant digital property network. Think of it as like granite blocks in Manhattan, in cyber Manhattan. Then you've got digital currency. That's like Tether and stable coins. They want to be money markets in cyberspace, and so they'll be like the CBDC dollars. And then you've got digital applications like Ethereum. Ethereum wants to dematerialize the JP Morgan building and the banking establishment and all of the exchanges. There's a place for all of these things, properly understood, and you're going to want to build your buildings on a solid footing of granite. So Bitcoin is meant to last forever, high integrity, very durable. Ethereum is trying to dematerialize exchanges and the finance establishment. I think that as the market starts to understand these things, there's a place for everybody. Michael, I want to end by asking you, I mean, you've given us a really good playbook for why it makes sense to buy Bitcoin. So if I'm an investor and I've got money to put to work, why would I buy a share of MicroStrategy? Why wouldn't I just buy Bitcoin? Well, MicroStrategy's got the ability to sweep our software cash flows into Bitcoin, so we're an operating company that reinvests in Bitcoin. We also have the ability to raise debt financing, so we were able to borrow $1 billion at 0% interest and buy Bitcoin. And so your ETF won't be able to borrow billions of dollars at low interest rates and leverage up. And so to the extent that the investors feel the management team knows how to manage leverage and manage the core business, then we should get a premium against an ETF. And to the extent that they don't, we'll get a discount. So we have to stay on our toes. Michael Saylor, thank you for joining us, CEO of MicroStrategy. All right, let's go around the horn on this one as we can and trade it. Karen, I want to get you back in here, and you asked Michael a good... Yeah, I'm on MicroStrategy. Nigga's a boss. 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 Ricky Rouse. Hij gaat die andere inhalen. Klopt. Hij gaat ze inhalen, jongen. Wat doet de S&P? $4.245. $54. Ja, die mensen proberen te pressure up. Naar beneden. Hier wil ik kopen, hier wil ik kopen, hier. I wanna buy fucking here, I wanna buy, bruh. Dickheads. Pressure. Ape season, it's my ape season, nigga.
Come on, Sean. Come on, Sean. Planets of the Apes, ja man. Oh, we zijn aan het pushen, bruh. 53, we going down, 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 down. Zei je toch? We going down, we zijn aan het pushen. We zijn aan het pushen. Kijk eens, we zijn aan het pushen. We zijn aan het pushen. We zijn aan het pushen. I told you guys, we zijn aan het pushen. Kijk daar. Hey, we zijn aan het werk. Dikke blok. Pushen. Kijk hier, kijk hier. Kijk hier wat hier gebeurt. Ja, daar is ijs laag. Hier, groene candle weer. We zijn aan het pushen. Check deze candle. Check deze candle. We zijn aan het pushen. Werk aan het doen, die bears. We zien het man. We zijn dik bezig man. Ik heb een Discord groep waar je voor kan aanmelden, hè, mensen. Ik heb een Discord groep waar je voor kan aanmelden, hè, mensen. Don't get it motherfucking twisted. Hierin deel ik allerlei dingen als het gaat om geld verdienen met crypto en aandelen. Dat is mijn eigen community, Joop Crypto Community. We hebben ongeveer 75 leden. En hierin deel ik dus allerlei YouTube filmpjes en zo. En ook informatie over Karura. Oh ja, trouwens, zo. Niet dat ik het zie trouwens. Even checken hoor. Even kijken wat er speelt op dit moment. Je weet dat Kusama bezig is met crowdloans toch? Dus even kijken wat er op dit moment doorgepakt is. Even kijken wat die Discord zegt van... What this is. Ja, Karura. Zo goed, ziet er wel goed uit. Even kijken, ik weet nog niet wat er speelt op dit moment. Even kijken.
eindelijk. God damn it. Even kijken. Parachains. Crowdloan. Ja, man. In ieder geval, we hebben het idee dat Karura door is gegaan met de auction, als ik het zo goed zeg. Ja, Karura, deze twee hebben een positie, denk ik. Ik denk dat deze een positie hebben. Deze weet ik nog niet zeker, maar deze wel. Deze heeft al 405 miljoen Kusama's zijn al ingeleverd. Value, 405 miljoen Kusama's zijn al ingeleverd, dus ik denk dat deze wel degelijk een toegevoegde waarde hebben. Deze hebben al een positie. Wie zegt dat? In ieder geval, ik denk dat deze twee wel veelbelovend zijn. Karura en Cross Shadows. Maar ja, we gaan het zien, man. We gaan het checken. Oeh, 52. Oeh, ze zijn aan het strijden, man. Shit. They ain't making no jokes, bruh. Even kijken. Okay.
squeeze. Another day just fucking squeeze. Ja man. Spannend. Wat je dus ziet is dat de hedge funds aan het pressure naar beneden aan het duwen zijn. En je ziet dat we dus een prijsdaling hebben hier zo. Van pak een beetje $60 gisteren tot aan $52 nu. Dus ze proberen natuurlijk de $40, hoe lager hoe beter, dat ze terug in positie kunnen kopen. Wat wij kunnen doen is goedkoper inkopen. Ik hoop dat jullie wat aan deze video hebben. Ik ben inmiddels al een uurtje ongeveer live. Ik check jullie morgen weer. Morgen is het donderdag. De beurzen in Amerika zijn tot 10 uur open. Dus er kan nog veel veranderen. Ik ga ondertussen kijken of ik wat shares bij kan kopen voor deze prijs. En ik wacht nog even af als we nog lager gaan kopen. Maar ik ga denk ik wel een beweging maken alvast. With that being said. Maak er een mooie dag van. Geniet van de dag. Het is mooi weer buiten. En I see you in the next live. Morgen ben ik weer live. Zelfde tijd. Keep it banging. 3:30. Wanneer de Amerikaanse beurs beginnen. De New York Stock Exchange. With that being said. Keep hodling. Laat je niet gek maken. En we keep it banging. With that being said. Geniet van je dag verder. En ik zie jullie tomorrow in de volgende live. Mijn naam is JoopvdClips. En we keep it motherfucking banging. Whoop whoop. With that being said. See you tomorrow.